Försöksperfonjelen, dat is de kano, dat is de kano. This car could be systematic, hydromatic, ultramatic. Why, it could be grease lightning. Grease lightning. Well, it's an overhead lifters and four-barrel crops, yeah. Keep talking, keep talking. Injection cups and chrome rods, yeah. I'll get it ready, I'll get it ready. First beat on the floor, they'll be waiting at the door. No, without a doubt, I'll be really making out the grease lightning. Grease lightning, you're burning the cold. Grease lightning, grease lightning. Grease lightning, don't you really cannot try. Grease lightning, grease lightning. What's the dream? Takes a scream for grease lightning. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying, it's electrifying. Let's pick up, 'cause I need a man. And my heart is set on you. My heart is set on you. You better understand. To my heart I must be true. Love you for me too. You're the one I want. You are the one I want. The one I want. You are the one I want. The one I want. You are the one I want.
een beste weer van stal. 3 dagen op de veerdienstvieren, nog meer handen op die knies. Met de leeuw en onze nachtegaal, weet je eerst niet goed en smaak je wel. Want samen probeer ze begrijpen, zing niet naar haaien en naar Ja, Paul, zeg ze nog een beetje na job, gewoon ik zo aankleden. Maar eerst een debutenmars was Aafmars voor dit geweldige optreden van de dansbriekjes en 4, ja, moet dat, dansbriekjes. Mag ik de voorzitter naar voren horen om Paul de ketting te doen? Goed, voorzitter, wil je dan ook de keerbom doen? Voorzitter, wat ze nou de steek op doen. En wat schopt hij staan dan? Oh, dat weet ik zelf. Goed. En dan wil ik de voorzitter vragen om de 60 voor te veranderen. Hier staat terug Prins Paul de Neese. De proclamatie voor Paul de Neese. Hoor even stilte in de zaal alsjeblieft. Dankjewel. Kronkel, 18 januari 2020. Veer, de president en de vicerood van de Kronkelaren hebben besloten om Paul de Neese te benoemen tot leenheer van Nuttegom, graaf van het Kempje, baron van het Hemelrijk, hertog van de Nachtegaalstroot, prins van de Kronkelaren en nog meer en nog veel meer. Hij zal regeren
over Kronkeleerriek met zijn liefspreuk. Voor de tweede keer ben ik tot prins gekozen en ga ik samen met een 3 dag rossen en rozen. Richt met mij de naast de ene kant en zorg weer voor Spaß en plezier in ons Kronkelerenland. Kronkel Allah! Ja, Paul, ook dit clubs toen de komende seizoen aan de band gaan, maar ook nog even gesteund natuurlijk. En die hebben net gezien, we hebben een nieuwe ceremonie meester, nou dat is ook fijn. Ik wil een goede vraag, een goede mens. Als die even de papa en mama moeten samen zorgen. Ik weet waar die ze zitten, maar... En dan ligt je kuitje in zit. Als toen ze even ons ophalen. Ja, de papa en de mama. Ik moet zeggen, we zijn een paar weken geleden hier geweest om van alles door te spreken. En wie van blik binnenkomen, de voorzitter en ik, worden meteen in een klik. En ik moet wel zeggen, ja, we mogen samen op één team. En we wisten samen hoe we aan gingen beginnen. Maar ja, dit is ook niks nieuws voor je, dit is ondertussen de derde keer dat je dit gaat metmaken. Paul, 21 jaar geleden, jeugdprins geweest, nu grote prins. En Mark voor de laatste wordt dat u gehangen zo. Dat is ook prins die Kronkeleer geweest. Dan toch met gewoon wat doen komen, maar de zaal werd dat niet. Paul kreeg de pap- en man-medaille overhandigen. En ik wil Paul vragen om eerst de man-medaille om te doen. En even natuurlijk ook een blukje voor de man. En Paul, de eerste plichtpleging als nieuwe prins van de Kronkeleer wil ik vragen om de man ook de piste bloemen te verhangen. Ja, nu zegt de pap nog niet meer geheim. En natuurlijk gaat voor u ook de papmedaille van de Kronkeleer doen. We gaan de komende tijd heel veel zien en dat heeft vast goed komen. Morgen de Pietermars als afmars voor de paddelman van Prins Paul de Nies. Goed, we gaan het podium vrijmaken voor het opboeren van onze laatste artiesten. Die even een kwartiertje nodig, denk ik. En gaat dat goed komen. En ik wil vragen, en dat jij de groot doen, die gaan er ook nog, en die gaan ergens in de zaal een prijsje vrijmaken. En die gaan weer bij de prinsen die boven houden.